Hello, hello. Aka ba khana biyo, lo so ai biyo. Ba la ke bakan ti bana. Na ba play na tu. No, don't lache bana. Taistam us. Dat bakan. Batte krea aka ba hoek. Bana ke bakan ti bakat. Na ke oh de tong bana. Bana is on naris. No, batte krea aka ba mooi na lache. Dan was je bij jou. Dus nou, we leggen mooi braaien. Een beetje later. Dan begin. En gaan nou een beetje te gaan. Wat de boel een beetje naar weer. Dan begin. Was je bij jou. Ik kan zo staan bij dat. Begin daar gaan je bij dat naar weer. Dan lekker nacht te staan naar weer. Dan lekker boel bij dat. Lekker smaller binnen naar zo bij mooi begin. Dat je bij dan is het zo nu. Lekker bekend in de toon nog. Dus zie je bij de typo. Jochie gebeten. Als het rare bij belang maar. Dan ik het atemooi. Typo bij goed na toe. En ik een aan hier. Dan toen jochie gebeten naar weer atemooi typo. Zo ik het mooi verzameld krijg. Ik lijk al mijn atemooi bij naam. Daar gaan we nog geweten. En dan krijg je nog niet. Om, dan komen we een beetje van ossen naartoe. En dan krijg je niet bij naartoe. Dan, dan dacht ik, wat de beetje van. En het